politie gisteren een verdachte auto aan heeft gehouden. Dat gebeurde op de Rooseveltweg. De politie kreeg een melding dat er een groep mensen in een auto zich verdacht zouden hebben gedragen. De politie hield iets voor 5 een auto aan op de Rooseveltweg. Tijdens de controle werd in het voertuig een vuurwapen aangetroffen en er werden 4 mannen aangehouden. Het gaat allemaal om mannen geboren in Venezuela en ze zijn in de leeftijd tussen de 21 en de 41. De mannen zitten vast en de politie bedankt oplettende burgers die verdachte situaties signaleren en deze direct melden aan de autoriteiten. Met uw hulp dragen wij bij aan een veiliger eiland vrij van vuurwapens. Alleen samen kunnen we dat bereiken. We weten niet wat de mannen van plan waren, maar het zou kunnen zijn dat zij bezig waren met het voorbereiden van een criminele daad en zich daarom zo verdacht gedroegen. Dus de politie benadrukt nogmaals, als burgers dit zien, moeten ze dit altijd melden. Dat is goed voor de veiligheid op Curaçao.